Nou, ik ben Frans Termote. Ik woon in IJsendijken en wij zijn verkoper van de kerstboom. We verkopen er per jaar ongeveer aan huis een 400. Dat is een beetje ons streefgetal. Dat gedurende 2 weken. Het duurt ongeveer 2 à 3 weken voor de verkoop. En we telen ze zelf. Dus komen die gewoon uit IJsendijken. Hierachter zie je een perceel met kerstboom. Ze groeien ongeveer, wij kopen ze aan als ze 4 jaar oud zijn. Dan heb je boompjes van ongeveer 20 centimeter. Dan worden ze hier geplant. In het najaar of in het voorjaar. Dat ligt er een beetje aan hoe de grond zich herstelt. Dan duurt het ongeveer tussen de 4 en de 6 jaar voor je een kerstboom hebt van ongeveer 1,80 meter. We hebben net maar de groene fijnspar. Dat wil zeggen dat we dus geen Norman en geen blauwspar hebben. Een blauwspar of een zilverspar zijn ongeveer dezelfde. Die houden de naalden langer vast. Het komt er eigenlijk op neer dat die de naalden, als ze verdrogen, niet loslaten aan de tak. Dat doet een groenspar wel. Maar hij geurt veel lekkerder en die is goedkoper in de teelt. Kijk, een kerstboom is sowieso al een redelijk duurzame teelt. Je gebruikt wel een beetje kunstmest, omdat hij dat toch vraagt. Bespuiting is minimaal. Je moet net voor het ongedierte spuiten, luizen. Dat is enorm vatbaar voor in het voorjaar. Dan zie je verder niks aan een heel jaar in de boom. Alleen in het najaar valt hij uit. Dan gaat hij gewoon dood, dan verliest hij zijn naam. Een luis doet heel veel schade aan een boom. We hebben van het jaar een 50 stuks meer verkocht. En dat is te maken met een stukje crisis. En omdat we natuurlijk toch prijstechnisch redelijk gunstig zijn. En dan, ja, mensen zijn dan toch vatbaar voor een goedkopere kerstboom. Elke euro is er eentje. Dus, dat is wel, dus we verkopen er ieder jaar meer. En het is de bedoeling dat we naar een 600 kerstbomen in een jaar gaan. Dat is ons einddoel. Oké. Neem jij deze? Natuurlijk neem ik deze. Oh, die piep. Het piept. En niet op je kleren, man. Het wordt hartstikke nat. Is dat goed zo? Ben ik een... Oké, goed zo. Goed Klaar? zo. Daar gaat Oké, dag. En nog bedankt. Ja, bedankt. Fijne kerstdagen. Fijne feestdagen. En volgend jaar kom ik weer terug. Van Berlijn een boompje halen. Nee, maar volgend jaar waarschijnlijk niet, want dan zitten we ergens anders. Als het goed is. Dankjewel. Dag. Dat wil ik hebben, want hij is erg nat hoor.